is een eilandje van 10 bij 25, Schouwen-Duiveland. In de winter giert de snijdende wind door de uitgestorven dorpen. Zomers is het een goudmijn voor de horeca. Nou, ik heb deze week 1200 gulden opgemaakt. Maar ja, er zijn ook raddraaiers bij. Ja, die kennen we ondertussen wel. En voert de politie strijd om de raddraaiers te scheiden van de feestende jongeren. Oké, beetje uit elkaar, huppatee. Tussen de honderdduizenden Duitsers houden de markante lokalen zich staande. Ze wonen en werken op, aan en bij de zee. Rondom paal 23. Ik ben Gert-Jan Staastra, ik ben nu 23 jaar, dus ik word al een oude pik, zeg maar. Ik ben tatoeëerder hier. Ik sta aan de deur als portier bij The Next, discotheek The Next. Wat ik tof vind aan het leven is te doen wat ik leuk vind. En waar ik geen zin in heb, dat doe ik gewoon niet. Dus als ik hier vandaag geen zin meer in heb, ben ik morgen geen tatoeëerder meer. Hier, laat maar. Ik heb Gert-Jan leren kennen op het terrasje hier. Hij was aan het werk bij een discotheek, bij Pinkies, naast het terrasje. En daar heb ik hem ook leren kennen. Zo is hij braaf, hè? Maxime, goed zo. Nou, toen ik hier voor het eerst in Renesse kwam, mensen konden me al, omdat ik hier altijd aan de deur stond. Maar ja, mensen hebben toch een bepaald vooroordeel. Van een portier is crimineel en een portier is, dat is allemaal maar duister. Dus als ik hier met mijn honden loop, dat is een Cane Corso en een Bull Terrier. Nou, de mensen die wisten het al. In hetzelfde dorp Renesse begint de politie aan haar middagdienst. Ik ben John van Tol. Ik ben in de zomermaanden wachtcommandant bij de politie in Renesse. Een echt mooi moment hier zo, in de zomermaanden. Als je 's avonds kan genieten van het zonnetje, gezellig met een groep vrienden op het strand te zitten. Nagenieten van het brandend zonnetje. Lekker eten, lekker drinken en een heel gezellig feest van maken. Nou, de drukte valt heel erg mee op dit moment. Het weer heeft daar een behoorlijke invloed op. Als het hier een hele mooie stranddag is, trekt dat sowieso ook ontzettend veel dagjesmensen. Wat de nodige drukte met zich meebrengt op de weg. Maar ook de enorme druk brengt op de parkeerplaatsen. Dus ook wat kleine criminaliteit aantrekt. John mag het dan iets minder vinden, toch zijn er al duizenden jongeren in het dorp. Ondanks het slechte weer weten ze de weg naar de cafés wel te vinden. En daar komt meestal de rotzooi van. Ja, het eerste wat ik dacht toen ik hem zag. Bram! Hey. Dat hij wel apart was. Dat hij wel niet een gewone jongen was, zeg maar. Dat vond ik wel heel erg leuk aan hem. Ze zullen me misschien een rare knakker vinden. Maar ja, ik hoef niet te zijn zoals iedereen is. Geen dronken jongeren, maar dieven in de kerk. Dat is de eerste melding die John krijgt. Er is ingebroken en waarschijnlijk zitten de daders nog in de klokkentoren. Er zullen er altijd mensen blijven die me misschien raar vinden. Maar ja, ik bedoel, iedereen leeft zoals hij leeft. Ik leef ook zoals ik leef. Ik heb het naar mijn zin. En daar gaat het denk ik maar om. Maar ik denk dat ik hier wel goed geaccepteerd ben. Aangekomen bij de kerk worden John en Chris opgevangen door een wat angstige beheerster. We zouden mogelijk in de klokkentoren zitten. Ik weet niet, die deur stond open. Ja, als je die deur, die hoor je natuurlijk wel. Ja. Ja, John, die kijkt even in de kerk. Zijn die kasten hier zo, die staan normaal niet open zeker? Ik zeg, er is nog niemand uit de klokkentoren gekomen. Vandaar dat ik hier even blijf staan, dan kan John de kerk rondkijken. En als er dan daders zijn, we gaan met z'n tweeën kijken en ze vertrekken hier uit de klokkentoren. Dat zou vervelend zijn natuurlijk. Hey. Maxime, kijk eens, frikandel, hier. Lekker, lekker, lekker. Oeh, dat is lekker. Zo. Hier. Kom. Kom. Dat is braaf. Doei. Kom. Maxime, kom. Zo, die heeft zijn lunch ook verdienen. Even in de klokkentoren kijken. Nadat John in de kerk niets heeft gevonden, kan de dief alleen nog maar in de toren zitten. Nou, het luik is dicht. Ja, nou, dat geeft dus al aan, dat lijkt is dus nooit dicht, hè? Het is nooit dicht, Dat kan is open. nooit dicht. Dat is mooi. Het luik dat normaal gesproken open staat zit nu dicht. De dieven zijn hier dus geweest. John en Chris beginnen aan een lange tocht van honderden treden de toren in. Ik ben boven. En daar zit nog een luikje. Waar? Ja, daar bij jou, maar die is van de binnenkant dicht. Ik kan Ja? even kijken wat erachter zit.
Van de strandpaviljoens in Renesse komt Beach Club Perry's het dichtst in de buurt van een echte kroeg. De club heeft veel vaste klanten. Gert-Jan komt er geregeld. Goedemiddag. 2 keer een friet kipsaté. En dan wil ik ook nog bitterballen. Kan er nog meer? Of? En die tortilla chips. Nou, de hele kerk doorzocht. Tot bovenaan toe, alle zijgangen, maar de vogels zijn kennelijk gevlogen. Beach Club Perry's mag dan op een gewone kroeg lijken. De club heeft niet de problemen waar Renesse zo berucht om is. Renesse was een paar jaar geleden berucht, zullen we maar zeggen, om de vechtpartijen. Nou, dat is wel over. Op het politiebureau in Renesse hangt John al jaren artikelen op waarmee zijn dorp de kranten haalde. Renesse heeft tenslotte al jaren het imago van een gewelddadige badplaats. We zijn eigenlijk begonnen met artikelen van hoe het een paar jaar geleden was. Dat Renesse toch nog een beetje de naam had van een wat gewelddadige badplaats. Nou, dat hebben we met een apart beleid naar een heel andere idee gebracht. Tot uiteindelijk dat zelfs de krantartikelen komen dat Renesse een lallende reclamesport is voor zero tolerance. Ik vind het te streng. Het zal heus wel nodig zijn. Een beetje, maar dit vind ik een beetje te streng hier. En ik weet zeker dat een hoop jongeren daarvoor wegblijven. Men kan stellen van, ja, moet je nou elke wildplasser en moet je nou echt elk dingetje moet je dat nu zo streng aanpakken? Ja, het blijkt te werken. Ik vind het een beetje provocerend. Ik denk dat je daar zelfs wat mee uitlokt. Ja, het zal heus wel nodig zijn. Maar om nou op elke hoek te gaan staan, denk ik dat dat voor een dorpje een beetje overdreven is. Ik denk een van de mooiste complimenten die we op een gegeven moment kregen van collega's uit Amsterdam die hier gedetacheerd waren. Die vertelden van, zoals jullie hier werken, zouden wij in Amsterdam ook eens moeten doen. Dan was het probleem zo opgelost. En dat is toch dat we knokken. Dat vind ik van Renesse. We hebben al zo vaak mee politie te paard in de ronde gelopen naar. Gewoon om die opgefokte Brabanders of Limburgers, waar ze ook vandaan komen, gewoon helemaal knasgezopen zijn. Ik ben Peter van der Graaf. Ik ben 36 jaar. Ik ben stucadoor. Lekkere lucht, lekkere zoute lucht. En wat ik van het leven wel, ja, weet ik veel. Hier hadden lekker een beetje smoezelen, een beetje geil, alles zo. Met Perry ook lekker doorzakken. Dan maar iedereen in het gezicht van de mensen. Gewoon als het zonnetje weer gestraald met het water en het zout. Maar je leven wel helemaal compleet, denk ik. Even opdrogen. Ik vind Renesse, niet, ja, wat ik net al zeg, ik vind Renesse niet zo. Gewoon te veel jongeren. Ik vind het te veel gehouden. Wat je zelf ook kan lezen. Kwam er vroeger wel, we kwamen vroeger in de game met de slopers uit, nou het bar ook. Die jongens allemaal uit Rotterdam. De broers belden bij een hele toestand, dan was dat het drama. Gingen we er binnen toe wel echt een ruzie uitlokken en dan sloegen we een hele tent leeg met een hele ploeg. Ja, je wordt ouder, daar heb ik helemaal geen zin meer in om ertussen te staan ook. Beach Club Perry's wordt gerund door, hoe kan het ook anders, Perry zelf. Ik ben Perry de Broer. Ik ben paviljoenhouder samen met mijn familie. En mijn levensdoel is stoppen met werk als ik 55 ben. Wacht even, dit is helemaal niet goed dit. Hè? Mijn levensdoel is stoppen met werk als ik 55 ben. Dus ik zal er wel bij moeten gaan doen. Ja, het is hier gewoon het relax. Ik ken de mensen. En dat is tof. Ik heb Perry heb ik wel een zwak voor. We dagen elkaar af en toe een beetje uit. Hij vindt me dan een halve nicht of hij vertrouwt me helemaal. Ik denk ook dat ik een beetje bi ben. Een van de stamgasten is Peter Kaars. Zijn bijnaam Kaars heeft hij te danken aan zijn soms buitennissig gedrag. Ik heb toch een maling aan wat er gebeurt. Ik kom met de kaars alweer aan. Als jij jezelf ben je gek, Peter. Dus ik ga op de tafel staan. En een grote kandelaar in mijn mond met 5 brandende kaarsen erop. 2 in mijn handen. Ik had een witte rok aan. Rok omhoog. Kaars in mijn kont, brandend. Op 1 been balanceren en alles bleef branden. Dat Joop aan kan lopen, die gooit nog even een emmer water over me heen. Dan alles weer uit als een grote stofwolk. Je bent wel open, Peter. Het Zero Tolerance beleid, ofwel je mag niet eens een blikje bier op straat openmaken, houdt ook in dat je de politie overal moet zien. Daarom mogen John en zijn collega's ook af en toe met een 4-wheel drive over het strand rijden. Het is een hele leuke facet van het werk. Dus de meeste collega's doen het ook wel graag, hoor. Even een rondje over het strand. Je ruikt en je hoort de zee ook. En dat vind ik wel, dat vind ik geil. Dat is iets, mensen hebben het met de maan, ik heb het met de zee gewoon. Ik weet het niet. Zand onder je naangels, lekker in je broek ook, zand in je nest. Dat hebben we wel wat. Dus eigenlijk rijden we hier zo nu nog een keer overdag, omdat we bijna iedere nacht surveillance rijden over het strand.
Het strand kan best verraderlijk zijn, dus je moet daar gewoon weten hoe het eruit ziet, waar de hobbels zitten. Ja, wie de kale graaf weet ik niet, maar dat zijn, zeker als het donker is, hele verraderlijke dingen. Die zeikers die op een grasveld gaan zitten. Ik ga niet in stand, zand in mijn broek, zand in mijn oren, pleuren op lekker. Gaan lekker op je kleedje leggen, lekker met je kop in het zand, wakker worden, scheef. Nou, hier hou ik van, dat is Zeeland. Door het mindere weer blijven de toeristen in de dorpen hangen. Het strand blijft leeg. En Perry sluit de tent vanavond dan ook al om 8 uur. Zo, even vegen. En dan ga ik weer werken aan de deur. Dit wordt nou het derde jaar. Dit wordt het derde jaar dat ik aan het Next werk. En ik sta al vanaf mijn 17e jaar aan de deur. Dus voor mij, ik ben er jong mee begonnen en ik doe het nog steeds. Als het donker is, sluit Gert-Jan de tattoo shop en begint aan zijn tweede baan van die dag. Aan de deur staan bij een discotheek. Kijk, het nachtleven begint. Yes. Nou, we gaan hier zo op onze vaste stek staan. We rijden hier zo in Renesse met constant een backup auto. Lopen een paar voetpatrouilles lopen door het dorp. Er lopen politie te paard. Maar het blijft toch wel heel erg leuk werk. Omdat het publiek wisselt constant. En op zich is het, laten we eerlijk zijn, 99% is heel gezellig publiek. Wat een praatje kan maken. En maar een heel klein deel is heel vervelend. Het minst leukste is toch de ruzies die op een gegeven moment hier wel eens op straat gaan ontstaan. En als je op een gegeven moment hier ook een maand of 2, 3 de nachtdienst hebt gedraaid, want dat duurt het seizoen zo'n beetje, dan beginnen sommige dronken mensen ook wel een klein beetje irritant te worden. Zometeen in paal 23. Politieman John van Tol brengt het Zero Tolerance beleid in praktijk. Beetje uit elkaar, huppatee. Hop. En volgens Gert-Jan worden er in zijn discotheek geen drugs gebruikt. Er wordt hem al gebruikt, hebben ze pech, gaan ze er gelijk uit. Zometeen in paal 23. Zodra een van de jongeren uit de groep wordt gearresteerd, is het hommelus op het bureau. Maar nu eerst. Ik sta hier aan de deur bij de Next. En de bedoeling is dus dat ik zorg dat alles gewoon verloopt zoals het hoort te verlopen. Ik ben gelovig opgevoed, ja. En mijn geloof is gewoon, ik geloof gewoon dat je moet leven zoals je denkt dat goed is. Ik drink niet en ik rook niet, omdat ik dat zeg maar vanuit mijn ouders mee heb gekregen. Die zijn van het leger zelfs. Dus ja, dat is daar gewoon dat je niet drinkt en niet rookt. Kijk, er ligt iemand op straat. Even kijken wat er aan de hand is. Hoi. Wat denk je ervan? Even gewoon gaan staan? Niet meer drinken. Neerzetten? Nee, gewoon even leegkiepen en je glas weggooien. Ja, maar dan gaat er niet slapen op straat. Nee. Ga maar gewoon even staan. Nee, dan breng je hem terug naar de kroeg. Een glas is niks. Goed zo. Mag je hem terugbrengen, maar een glas vind ik niks. Nou, breng hem maar terug dan. Het publiek hier is best wel jong. Ja, er zijn ook raddraaiers bij. Ja, die kennen we ondertussen wel. Die komen er ook gewoon in, dat weten ze. Hier? Ja, denk jij? Oh, aansluiten, ja. Goeiedag. Doei. Ja, je moet wel eens ingrijpen, laat ik het zo zeggen. Maar ik ga hier niet klappen uit gaan delen. Want ik zie niet, mijn taak is niet om hier klappen uit te delen. Mijn taak is om ertussen te komen en niet om klappen te geven om het nog erger te maken. Hou eens hier komen. Je gaat geen problemen meer maken? Je gaat geen problemen meer maken hier zo? Nee, ik ga geen probleem maken. Dat is goed. In de horecaslag om het geld van de jongeren organiseren discotheken de hele zomer leuke dingen om de feestgangers binnen te krijgen. De Next, de discotheek waar Gert-Jan werkt, trekt vanavond publiek met blote meisjes. En het werkt. Hey vriend!
drugs wordt overal gebruikt. Ja. Voordat ze binnenkomen, dat kan ik niet in de gaten hebben. Maar hier binnen wordt geen drugs gebruikt. Daarom kijk ik ook in de wc's of er wat gebruikt wordt. Wordt er wat gebruikt, hebben ze pech, gaan ze er gelijk uit. Om de hoek van de discotheek pist een feestganger zich 100 gulden armer. Je staat te pissen waar het niet mag. Je wordt ervoor aangehouden. Je mag even met ons mee. Ja. Nou, is het verboden hier. Het is pas 2 uur als de cafés en discotheken in Renesse moeten sluiten. Hallo. Ga je naar huis toe? You have to go. Ja, oké. Gert-Jansavond zit er bijna op. Zo, ik ben klaar. Was een kikkenavond. Ik ga slapen. Omdat alle kroegen en discotheken om 2 uur moeten sluiten, trekken de jongeren daarna massaal naar het strand. Dat betekent dat John en zijn collega's hun handen vol hebben aan de jongeren die uit het dorp vertrekken. Ja, je hoort een hoop lawaai in de wc, dus we gaan even in de wc kijken wat er allemaal aan de hand is. Nou, valt mee. Lekker biertje! Ondanks de vroege sluitingstijden wordt er door de jonge toeristen flink gebrast. Nou, ik heb deze week 1200 gulden opgemaakt. Nou, ik zit nu op 1700, dat maakt niet uit. Goeie. Hij doet gewoon geen flikkeren. Je gaat gewoon daaruit eten, daaruit eten. Friet, Chinees, pizza. Je doet gewoon iets anders eet je niet. Je gaat gewoon alleen maar bier halen en uit eten zou ik maar zeggen. Ja, dus aanhalingstekens, aan bier halen. Als je uitgaat, gaat het hard. Hé, wat is dat nou, man? Kunnen jullie richting de rotonde even komen? We lopen even naar de rotonde aan het einde van de straat. Er zit een grote groep bovenop. Er lopen steeds politiemensen uit te schelden die daar voorbij komen. Dan gaan we even kijken of we kunnen vinden wie het nou precies is. Voor de zekerheid komt er backup al gelijk mee en de paarden komen ook even deze kant op. Wat een vrij grote groep betreft. Bij Zero Tolerance hoort ook dat je je als politieman niet laat uitschelden. Dat heeft trouwens ook gewoon met respect te maken. John en zijn collega's grijpen in. Jij doet mee joden, dus je kan nu mee. Even gaan staan. Wat gebeurt? Wat is er aan de hand? Hij mag even met ons mee. Waarom moet de camera Ja, dan komt hij zo weer terug, maar hij gaat even met ons mee. Dus even wachten hier zo. Hoe zou ik niet mee dan? Dan moet even met mijn collega mee. Ja, maar... Wacht even daar zo, dan wordt het zo weer opgelost. Ja, dat is het. Ja, dus even daar wachten. Mark, wat heb je? Nee, kijk uit, wordt het beest afgedaan. Ja, bij mij wel. Nee, helemaal niet. Dat geloof ik serieus. Dus, Nee, dit slaat helemaal nergens op. Terwijl in het dorp de sfeer steeds grimmiger wordt, loopt het strand vol. Het is er gezellig, maar wellicht komt dat omdat de Limburgers hier de boventoon voeren. John is nog niet klaar met de groep scheldende jongeren. Niet doen, niet doen. Nee, lekker door. Hé joh, doe normaal joh. Ja, wat doet hij nou joh? Hij doet er helemaal niks joh. Hé joh. Oké, beetje uit elkaar, huppatee. Hop. We gaan even naar het bureau toe. Instappen maar, wegwezen. Wat deed hij? Oh meneer, wat deed hij dan? Hij loopt te schelden, dat mag niet tegen de politie. Het is een kwestie van geduld. Rustig wachten op de nacht. Dat de Holland Limburgs vult. Dat de Holland Limburgs vult. Chris, wil je snel mogelijk buiten willen? Nee, laat hem op het bureau en de backup ook eventjes daar. Die hele groep die komt nu naar het bureau toe. Dus ik vermoed dat ze daar wel problemen gaan veroorzaken. John weet uit ervaring dat zodra er een arrestatie verricht is, alle vrienden van de opgepakte jongeren naar het bureau komen. Hij waarschuwt daarom zijn collega's voor een opstootje bij het bureau.
Als hij daar aankomt, staat er inderdaad al een grote groep voor de deur te dringen. Kom maar zo even die jongens weghalen voor de deur, want het wordt vervelend. Hey kamerad, jij bent wat een kloeke. De zangers op het strand storten een beetje in. Maar het is inmiddels dan ook al na 3. Op het bureau in Renesse stijgt de spanning. We hebben daar meer problemen van als mensen vastzitten dat ze hier voor de deur vervelend komen lopen doen. En dat levert gewoon een hoop overlast op. Hé, bij één keer. Ik vorder nu dat je hier weggaat. Ja, ik wil niet weg. Prima, aanhouden. Hey kamerad, jij bent wat een kloeke. Hey, dan ben ik de tax kwijt. Kanker op! Zit hier in godsnaam, joh. Kanker op. Waarom is dit dan? Omdat ik zei dat je weg moest. Hè? Nee, maar ik wil gewoon mijn vriend terug. Ga maar even op je buik liggen. Dan gebeurt je niks. Even alsjeblieft mijn zonnebril afpakken dan. Dankjewel. Alsjeblieft. Moet ik nu op mijn buik gaan liggen? Even Kijk, kijken. dan is. We hebben er een paar uit die groep weggehaald die echt heel vervelend stonden te schelden. Ja, de agressie is gelijk over, de probleem is gelijk weg. En zo op die manier kunnen we toch een beetje fatsoenlijke sfeer houden in Renesse. Kijk, deze groepen zitten we dus hier niet op te wachten. Volgende week in Paal 23. Ik ben Johan van Baarle, met camper-exploitant, camping Duin en Strand. En we komen er geestelijk centraal. We zijn goed en sociaal. Camping-exploitant Johan van Baarle weet exact hoe hij met feest en jongeren om moet gaan. Nou, nu komt er moet er een tent komen die dus vannacht toch de regeltjes heeft overtreden en na een aantal waarschuwingen toch niet willen luisteren. En politieman Douwe heeft de vangst van de week. Mijn naam is Douwe de Vries, ik ben brigadier van politie. Ze waren van plan om een camping te zoeken. Die zullen ze waarschijnlijk niet meer vinden, want ze mogen bij ons blijven slapen. Maar hadden ze die wel gevonden, dan hadden ze waarschijnlijk de komende nacht gedeeld. Dit te verkopen, ja, dat is de strengste verboden. Dat dus volgende week in Paal 23.